hokkerbedrijf wordt de Friese onderneming van 2013. Er binnen 4 nominaties. Tuinbouwbedrijf Hartman in Sijsbjerm. Een familiebedrijf dat komkommers, paprika's, tomaten en wietlof op bestelling teelt. Steensma in Ljout bestaat al zo'n 1839 en is bekend van de confijterij. Maar ze leveren tientallen ingrediënten voor de bakkerijbranche. Op het heden liften ze ook mee op de hype van de cupcake. Ecostijl in Appelskeer, ik een familiebedrijf. Als zo'n jotje zo'n zegt de gong maar milieuvriendelijke meststoffen en gewaaksbeschermers. Nou ik actief in het Boetelaan en plan voor nijbouw in Jesterwaarde. Arkenbouwer Spruit op het Jereveen in 1962 oprichten Trog Hein en Stien Spruit. Nou onder leiding van zoon Herman. De arken binnen energiezuinig en els ontwerp is uniek. Alle bedrijven worden fileerd door 4 kritische juryleden. Hans Snijder, haatredacteur van de Ljouwte Kranten. Piet Smit, algemeen directeur van het Pais Supermerken. Diana Monessen, voorzitter van de Rie van Bestuur de Friesland Zorgverzekeraar. En deputaire Hans Konst, voorzitter van de jury. Maar we gaan eerst naar Sijsbjerm. Maar namen bekend, troch de namen. Er wee een dikke 100 meisken. Hier is Hartman vestigen. Het bedrijf is grutter als het dorp zelfs en het in totaal 450 werknemers. Een grutte werkjouwer dus. Bij Hartman in de kassen groeien op het heden komkommers, paprika's en tomaten. Geregeld winnen ze een prijs voor de beste smaak. En in het donker groeit de wietlof. De meeste producten binnen voor Albert Heijn. Een deal is voor de export. Hartman is een familiebedrijf. Ze kwamen in 1969 vanuit het Westland naar Friesland. Speciaal is dat zij streekrucht leveren onder klant. Ze rispje op bestelling. Maas betiet is het al jaar al activiteit bij Hartman. Jeroen Hartman is de 3e generatie in het bedrijf. Morgen. Ik denk dat we hier zo'n 100.000 komkommers hebben. Echt hier? Ja. En het simmers is, dan heb je wel eens weken dat we bij de klant 2 miljoen dragen in weken. Mooie actie. En die komen al hier bij. Dus dan kan je wel zeker dat je 2 miljoen oogsten kennen op die bestelling. Ja. Ja, dat je weet wat aan de plant hangt. Dus dan kun je ook met elkaar zeggen, dan kun je een actie doen of net. Ja, dat je klant een actie willen. En ja, je hebt ze net, dat gaat net. Dus je moet dat goed met elkaar stemmen. Je grote klant is natuurlijk de Albert Heijn. Stel je nou voor dat hij zo uit van nou, ik ga nou naar een oor. Het is een risico, zeker. Alleen waardoor al meer dan 30 hier door we handel mooi komen. Maar we zijn zeker tieren wie is wat we nou hebben. En dat mag ik proberen om dat te consolideren. En jou had het druk? Tuurlijk, het jouwt altijd druk. Maar ik achterover in de stoel lezen en ik heb wat moois, dat ken ik meer. Dus je moet elke dag, elke hier, elke uur mag die bewijzen. En dan mag je altijd misschien dat het de beste best. En ja, de goedkoopste elke dag kun je niet wezen, maar de beste kun je wel wezen. Je zit er net alleen nog in Sijsbjerm. Hebben we nog meer? Nou, we hebben nog kosten in Jesterbjerm, dat doen we biologisch. Ik een groot bedrijf. We hebben een groot bedrijf in Klassineveen. We zitten in Belsum. Ja, we hebben wat Lietse bedrijfjes, die hebben we in Sint-Anne, Frenzer en Haas. En we hebben nog een groot bedrijf in Spanje, in Almeria, aan de kust. We hebben ook in de winter vooral al die stelen. Je bent zelf een familiebedrijf. Ja. Want als ik je vreeg je van Mike Hartman ervoor, dan is het van welke? Hoeveel familieleden werk je hier? Nou, we hebben mooi 24 familieleden in het bedrijf. En dat ben mijn hoort, mijn oomkes, mijn zuster, mijn neefjes, mijn nichtjes en ik al mijn band. En ik de band van mijn neven en nichten. Ja, en zo ben weer maar al hier ben we keihard aan het werk om dat te doen weer goed in binnen. En dat familiaire, dat proberen we uit te dragen. Ja, eigenlijk mooi al het personeel.
Je moet wel geen familiereunie, die helemaal al dagen. Alle dagen hebben wij familiereunie, ja. En het is mijn verjaardagen en niks. Ja, het is gewoon elke dag is eigenlijk een feestje. Dat is zo. We hebben dit hier, met Valentijn hebben we meer dan 80.000 hartkomkommertjes hebben we hier maken. Hartkomkommers. Ja, van Hartman. Het is heel simpel. Er dorst een buis, een kokertje, dorst om komkommer in. Die leest uitgroeien. Kijk, als een vierkante meloen of een peer of in een fles. Als het maar 10 erin dorst, dat is hier echt mooi. Dan heb je een mooie komkommertankje, dat is schön nog niks. Maar we hem dan in plakjes snijden of ter midden. Dan heb je al een Grappig. hartwarm. En dan zijn de marges ik onder druk, hè? Verzinnen ze er nog gewoon? De marge is onder druk en we hebben de laatste tijd hier eigenlijk niks verzinnen. Maar ja, je maakt een beetje vet op een burger, zeggen ze dan. En dat is ook wel zo, maar dat ken ik net al lang worden. Maar we hopen ook weer op een omslag dat 7 mariëren en 7 vette jaren. Nou ja, de mariëren hebben we nou hond, hopen we. Ja, en wij gaan ik terug en wij weer moeten ze onderscheiden. Dus we zijn in 2011 het duurzaamste bedrijf van Nederland te worden. En op het moment ben ik weer bezig met aardwarmte. Dus wij blijven ook bezig om ons te onderscheiden, om de klant een goed gevoel te hebben. Ja, wat duurzaamheid, het is maar één ding. De klant die moet tevreden wezen. Duurzaamheid zag je ook waarom in de warmtekrachtkoppelingsinstallatie die het ook aan 28.000 huishoudens stroom levert. Het Rijnwetter wordt opvangen en deze tunkers die houden het gas bij. De rondleiding van de jury begint in de wietlofkwekerij. Hier geen glas, want wietlof groeit juist zonder jacht. Wilt u het even zien? Ja. Ik heb het nooit gezien. Dan, dit is de cel die we maandag gaan oogsten. Ja. Maar hier groeit het dan op water. En dat volgen we iedere dag eigenlijk. Want En als je ze nou geoogst hebt, wat blijft er dan over? dan, de krop gaat naar de klant, de wortel gaat naar het vee. En we hebben een hele grote afname van paarden, koeien, schapen. Ja, dat bedoel ik. En dat gaat dus volledig rond. Je ziet hier bijvoorbeeld de Spaanse peper, die u vast wel kent van de Bami-pakketjes. En nou valt het mee, het begint nou allemaal net wat te komen. En straks dan echt in de zomer, dan kleurt het heel snel door en is het gewoon heel erg Is dat nou ook nog belangrijk met die pepers dat die recht zijn? Net zoals komkommers, of Ja. maakt dat niet Ja. uit? Hier in Nederland moet alles recht zijn. Ja. Hè? En dan, Ja. Je ziet wel, de kromme pepers worden wel verwerkt in de groenteversnijerij en in de Bami-pakketjes. Onze bestuivers. Onze bijzondere werknemers. Ja, onze buitengewone dienst. Die, Harde werkers. ja. Ze kunnen wel steken hoor. Hield het ook voor de jury? Nou, naar de juryondervraging dat ik algemeen directeur Willem Hartman aanscoot. Waarin is Hartman nou geen vriesbedrijf? Wij zijn juist nu met een heel groot project bezig. Wat is dan de grootste uitdaging voor dit bedrijf in Shakespeare? Als je vooruitkijkt naar wat Hartman staat te wachten. Wat is dan de grootste uitdaging voor dit bedrijf in Shakespeare? De grootste uitdaging is natuurlijk de continuïteit van het bedrijf waarborgen. Natuurlijk het allerbelangrijkste. Want we praten natuurlijk over verantwoord ondernemen. Maar dat houdt natuurlijk ook de waarborg voor het bedrijf dusdanig onderbouwen dat je dus in de toekomst verder kan gaan. Het houdt dus ook bij, ook als het de wijze van spreken tegenwind hebt en de economie wat minder gaat, of de prijs wat minder gaat, toch moet proberen te innoveren en te investeren om dus verder te gaan. Dus niet stil blijven zitten. Wij zijn juist nu met een heel groot project bezig. En dan praat je gewoon over een investering tussen de 13 en de 15 miljoen euro. Om juist de toekomst te waarborgen. En dat is op het hele energiegebied. Als je weet dat je dus met fossiele brandstoffen zit, waar ik zeg in de toekomst dat het steeds moeilijker gaat worden. Ten eerste ten opzichte van de CO2-uitstoot. En de eventuele belastingen die daarop
op zullen gaan leggen, dan is het natuurlijk belangrijk om die energiezaken naar beneden te brengen. En daarom schakelen we over naar dus aardwarmte, waardoor wij in staat zijn om onze huidige kosten ongeveer met 50% naar beneden te brengen. Wat betekent innovatie voor jullie, voor Hartman? Hoe kan ik dat zien? Innovatie is natuurlijk ook een stukje toekomst. Innoveren, je moet altijd blijven innoveren. Niet zoals je wat uitgevonden hebt of ergens bent dat je denkt ik ga mijn luie stoel leggen. Dan kun je wachten tot de rest ook komt. Je zal altijd bezig moeten blijven om een nieuw tomaatje, een nieuwe komkommer, een andere vorm, een andere kleur, een andere smaak, een andere teeltwijze. Elke dag is dat en er is ook niet een dag hetzelfde. En dat is ook het mooie van het vak. Er zijn natuurlijk ook wel innovaties die niet lukken. Tuurlijk zijn er een aantal dingen die absoluut niet lukken. Of dat je denkt van nou dit gaat het worden en het wordt het niet. En soms denk je van het wordt helemaal niks en dan wordt het wel wat. Dan stellen we overal de vraag van waarin en waarom is Hartman nou een Fries bedrijf? Maar laat ik het nou eens anders stellen, want we kunnen allemaal wel horen dat u geen geboren Friese bent. Maar waarin is Hartman nou geen Fries bedrijf? Waar is Hartman geen Fries bedrijf is? Ik denk in de alertheid toch om toch nog zaken nog wat sneller aan te pakken als andere mensen, als echt de Friese zelf. Minder afwachtend? Minder afwachtend, wat sneller dingen oppakken, ook wat sneller een beslissing nemen. Ik denk dat wij daar iets anders in zijn. En ik denk dat dit het bedrijf het ook wel uitstraalt. Want uiteindelijk zijn wij doen in principe wat de veiling vroeger deed, hier zo, dat doen wij Hartman nu helemaal. Eigenlijk voor alle andere Friese telers ook. Als je nou in 3 zinnen moet zeggen waarom Hartman de Friese onderneming van het jaar 2013 is. Wat zeg je dan? Wat zeg je dan? Het is een sociaal bedrijf. Het is een bedrijf die altijd op de voorraad stond dat initiatieven neemt. Het is niet alleen een Fries bedrijf, maar in Nederland staat het heel hoog aangeschreven. Het is een bedrijf waar alle Nederlandse telers in onze branche jaloers op zijn. Als je dan kijkt dat de tuinbouw toch in zwaar weer zit. Dat we in de hoek zitten waar de klappen vallen. Dat we ons toch zo staande weten te houden. Denk ik dat dat reden te meer is om te zeggen van ja, zo moet het. Dan ook naar Ljouwert, de Tjeense stad, maar grote kantoren, het MCL en de Hege Squalm. Hier is Steensma vestigen. In de fabriek produceren ze al je ingrediënten voor onder andere de bakkerijbranche. Steensma is begonnen als bakkerij in 1839 in Exmoara, maar bakker Douwe Jetse Steensma. Later hien ze in Ljouwert de confiterij en deze productie is nu overgebracht naar Frensje. In 2010 is er een nieuwe productiehal gebouwd voor een nieuw product, Fruit Ease, dat heel goed aanslaagt in de merk. In Frensje zit ook de bakkerij van Skaasma. Ze maakt een soort gebruik van de producten van Steensma. Deze gebakjes die zijn eigenlijk van top tot teen maken maar de producten van Steensma. Het enige wat hier ontbreekt is de basisgrondstoffen. En dat binnen boter, slagroom en mol. Voor de rest is eigenlijk alles opgebouwd maar de producten van Steensma. Dit is alvast voor de Koninginnedag, voor de kroonswisseling. Dit zijn sinaasappelgebakjes. Dit is een sinaasappelmoes, die is makkelijk weer met grondstoffen van Steensma. En dan komt de gelei doorheen. Nou, Steensma die maakt het eigenlijk deze basisgelei. En dat zorgt ervoor dat het gebakje mooi glimt. Dat het wat langer houdbaar wordt, zodat het mooi aandekt. En het eet natuurlijk heel erg mooi. Ik probeer voor hun dingetjes te ontwikkelen, applicaties te bedenken, mooie grondstoffen voor hun. Nou, dit is het resultaat, was hier juist. Deze taart, die bruidstaart, is van binnen is hij helemaal opgebouwd met grondstoffen van Steensma. Maar Steensma doet een heel soort in chocoladeproducten maakt zichzelf. De chocolade die hier omheen zit, dat hebben we eromheen fout. Dat zijn Steensma producten. Daar hebben we een speciale techniek voor, die we daarvoor gebruiken. Alle poedersuiker die op roombroodjes zit, of op kriesballen of op peerskeballen, dat is een Steensma product. En daar zij iets aan toevoegt, zodat die poedersuiker net het vocht onttrekt. Dus het bloot altijd mooi wit. De suikerballen van Skaasma is keerzend dat de lekkerste van Friesland. Wat is het geheim van het recept?
Maar wij voegen er nog iets aan toe wat uw suikerbal heel speciaal maakt. En eigenlijk is dat uw geheim. En het geheim, dat wordt Marco Trosteensma. Maar ik ga het je hem net vertellen. De producten kleuren in de fabriek ik al oranje. Deze machine is gebouwd op het jouwer en speciaal maken voor dit product. In samenwerking met deze machinebouwer zijn we gekomen tot dit ontwerp. En dit is wat dat betreft een one-of-a-kind installatie. Die werkt met hele hoge drukken. Het is inderdaad wel een heel speciaal product. Dit gaat allemaal naar België. En dat is op zich wel een leuk verhaal. Daar worden croissants gemaakt. En in 1 croissant gaat 10 gram. En wij maken zo'n 500 ton. Dus de chocola die we hier produceren is goed voor 50 miljoen croissants. Gigantisch. Ja. En waar worden die eten dan? Die worden gegeten in Engeland. Het gaat zelfs maar naar 1 supermarktketen. Het zijn afbakcroissants. Dus het moet vriesstabiel zijn, het moet bakstabiel zijn. Het moet bestand zijn tegen rijzen. Het moet gezonde olie hebben. En uiteindelijk moet het ook nog eens een keer allemaal lekker smaken. En het moet automatisch doseerbaar zijn op de lijn. Nou, dan ben je even aan het sleutelen. Suiker is het wichtigste ingrediënt van de producten. Elzier wordt er 500.000 kilo suiker verwerken. Er wordt vaak gezegd in de voedingsindustrie het is moeilijk om personeel te krijgen. Hoe gaat dat bij jullie? Nou, het is inderdaad waar dat als je het hebt over levensmiddelentechnologen, dat het inderdaad moeilijk is om aan die categorie mensen te komen. Handen aan een lijn, een inpaklijn, dat is op dit moment natuurlijk allemaal geen enkel probleem. Maar de vakman, dat is echt een moeilijk punt. Van Halde Arenstein is natuurlijk voor ons een belangrijke opleiding. Maar de Hars in Den Bosch is ook een belangrijke opleiding. We hebben ook een vestiging in Vlaardingen die veel contact heeft met de Hars in Den Bosch. Dus, maar er studeren per jaar veel te weinig levensmiddeltechnologen af. En dat proberen we aan alle kanten te stimuleren. Hoe loopt het eigenlijk met Steensma? Ja, want dat is crisis, toch? Ja, nou, dat heeft dan voor ons het voordeel dat er meer thuis gebakken wordt. En zeker met de cupcake-hype die er op dit moment toch wel gaande is. Daar zijn we ook ingespeeld door ook met een rolfondant en een rolmarsepein te komen. Die voor het thuisbakken zijn. Dus, en dat brengt ons ook in deze eerste maanden van het jaar toch wel een leuk stukje extra omzet. De paken van Rimmet de Jong begon 84 jaar verlien een confijterij in Frensje. Dat is letter Geervoegen, maar die van Steensma Ljouwert. Ik ben zelf de beruchte derde generatie. Berucht? Ja, men zegt wel eens de eerste start het, de tweede bouwt het verder uit en de derde vernielt het. Gelukkig ziet het bij ons niet zo uit. Maar ik ben inderdaad de derde directeur in Franeker in 85 jaar. Maar hier zat als jonkje al? Zo van, ja, letter wil ik in dat bedrijf of toen nog helemaal net? Ja, eigenlijk heb ik het al van jongs af aan gehad. Ik vond het altijd prachtig als mijn vader terugkwam met de verhalen uit het buitenland en wat er allemaal gebeurde in het bedrijf. En dat was zo ja, in de bossen in Rijs werd ik al opgevoed met hoe je vaste kosten moest dekken over de kilo's. En ja, dat hele spelletje is nog steeds hetzelfde. De jury bezucht de proefbakkerij van de fabriek. Directeur Alfred Bruin sluit hem om bij de delegage. Dat snipperen. Het is een verpakking voor de ambachtelijke bakkerij die zijn gelei in zijn gelei spuitmachine zet. Hier is net die gelei opgespoten waarvan we gezien hebben bij die back-in-box hoe dat gemaakt werd. En dan is het nou de heegste tijd voor de juryondervraging. Waarom doe je dat nou? Wat betekent dat dan? Doorgroeien, want we zitten nu in een economische recessie. Springen jullie dan vaker in een vraag of creëren jullie dan? Wat is nou de grootste uitdaging voor Steensma om het zeg maar nog 100 jaar vol te kunnen houden? Nou, dat is vooral om heel snel door te blijven groeien op de manier zoals we de weg zijn ingeslagen ongeveer 12 jaar geleden.
Wat betekent groei op dit moment? Nou, de groei is sowieso, we willen een totaalleverancier zijn. Daar zijn we heel hard naar op weg. Er is nog verder te verbreden. We zitten nu nog met name op banket. Maar een strategische stap naar de toekomst toe is om ook uit te breiden naar brood. Dus op die manier kan je toch nog meer een totaalleverancier worden. Daarnaast is het zo dat we qua export nog de wereld aan onze voeten hebben liggen. Springen jullie dan vaker in een vraag of creëren jullie dan een vraag? Ja, kijk, we zijn natuurlijk niet de Unilever die echt de behoefte kan creëren. Maar zelfs dat komt af en toe voor vanuit innovatieve fruities. Wat hier op tafel staat is gewoon een voorbeeld. Daar waren geen vragen vanuit de markt voor. Wij vanuit de procestechnologische kant in Franeker kwamen op het idee van het warme proces wat we doen, dat kunnen we ook koud doen. Daarmee blijft veel meer smaak behouden. Dat is een forse investering geweest. We hebben 7-8 maanden naar elkaar gekeken van... dat is we hadden de beslissing genomen en daarna nog 7-8 maanden kwam de verkoop niet op gang. En toen in ene ging het? Ja. Het is een aantal maanden was het zaaien door de buitendienst, in binnen- en buitenland. En op een gegeven moment kwamen daar de eerste orders en sloegen door naar nu dat we over uitbreiding weer moeten filosoferen. Wat is er nou heel erg fris aan jullie bedrijf? Trouw is wel echt iets wat volgens mij wel behoorlijk Fries is. Ik vind het ook ontzettend leuk. We hebben klanten die hebben soms meer dan een halve eeuw. We hebben leveranciers waar we al meer dan een halve eeuw zaken mee doen. Ja, dat is toch prachtig? Dat is toch prachtig? We proberen natuurlijk ook te accepteren dat niet alles goed gaat. Zeker op het gebied van innovaties. We hebben ook wel projecten waarbij je na een jaar moet zeggen van... joh, dit gaat hem gewoon niet worden. Nou, dan kan je natuurlijk heel erg door de organisatie gaan kijken van aan wie ligt dit? En wie heeft de verkeerde beslissing genomen? Maar dan proberen we ook gewoon, slikken en op naar de volgende projecten. Ja, om het ons makkelijker te maken en ook de mensen die naar ons zitten kijken. Waarom, in 3 zinnen, is Steensma de Friese ondernemer van het jaar 2013? Nou, dit is wel frappant. Ik had nog 1 sheet openstaan. Dat is deze. Als we het hebben over in 12 jaar tijd een omzetgroei van 700%. Nou, dan presteer je iets. We zijn ook in staat om toch wel strategisch, mag je zeggen, een turnaround te maken. Van 1 productgroep naar totaalleverancier voor de bakkerij. In een traditionele markt proberen wij die innovatieve speler te zijn in een segment waar het denk ik heel moeilijk is om elke keer weer met iets nieuws te komen. Gestuurd op een stuk ondernemerschap door de hele organisatie heen. En ik denk dat we daar redelijk uniek in zijn. Dit waren de kandidaten voor de Friese onderneming 2013. Je kunt stemmen op je favoriete bedrijf. Surf dan naar vfo.nl. Nog 1 keer de 4 nomineren op een richtje. Binnen Spruit Arkenbouw op het Jereveen, Ecostaal in Appelskeer en het 2 van Joert AC Hartman in Saasbjerrum en Steensma in Ljout en Frensje. Stemmen via internet kan on de finale. En die is 23 april live te zien bij Omroep Friesland.